Wat is er aan de hand? Trubbels? Oh jee, pardoes. Ik heb iets slims bedacht. Verbundelen onze kracht. Druk zoveel als je kan op het knopje hiervoor. Doe goed je best en de toer gaat weer door. Waag het niet, don't you dare. Wacht, ik zou je helpen. Illumina Fantasia! Nee.